goeie. Ah, goeie. Waar ben je iemand aan? Ja, even onder hobby. Oh, Ja. waar is zijn hobby? Ja, gassen zien. Gassen? Ja. Hier maakt nog een motorblokje. En die drukt dan de vatballen om. En, En hast hij wat doel hoor? jawel. Ja? Ja. Of helpt hij er ook wel een beetje bij? Ja, het helpt wel. Ja? Ja. Want hij is een beetje... Ik denk dat hij een beetje verlegen is van de kamer. Ja? Ja, dat denk ik wel, ja. Ja. Maar hij heeft hem wat leert? Nou, hij leert hem zelf een soort. Ik op internet wat struinen en ja. Dus Met een gezamenlijke hobby? uiteindelijk wel. We zijn wat van de techniek, dus ja. En wat maakt je nou net jou gebeuren? Ja, als hij is nou nog maar naar rem bezig. Nou, dan maar dat met de eerste kleer. Het motorblokje heeft onderdeel van besteld. Dus ja, dan maar eraan naar rijden. En hoe komt het dan dus, hè? Ja, die hebben we uit... waar hebben die wel Ja, helpen? nog wat gewoon. Noord-Holland. Van Marktplaats? Ja. Ah. Ik wil een Solex zijn toen die deze te keer en toen hebben we die opgehaald. En wat is er mooi als je kleren is? Ja, maar hard te toeren. Ja? Ja. Want hij je meer van die oude brommers? Ja, we hebben al een Solex. Ja? Ja. Die zit in het hak? Ja. Die is van Heid? Die zit boven op zolder. Maar ja, daar zit ik geen motor voor, dus daar ben we allemaal bezig. Dus beide nou zonder motor. Ja, Dus er moet nog wel even wat gebeuren. ik ben wat projecten. Dat is ook wel mooi om dit bij de zon te doen. Heerlijk. Ja, vooral omdat ik die passie heb, dus ja, leuk. En Gosse, wist dan al wat toiletter worden was? Was het in de brommers en in de motors of had je hele oren ambities? Techniek, maar ik weet nog net welke kant uit in de techniek. Een stukje daarnaast overal knippen. Nou, zet hem op. Succes, Joert.